Het is donderdag 27 februari, de dag dat het tal famkes bij beta-studies in ons land toeneemt. Het planetarium in Frenchier uitbreidt zich in, want er zijn maar liefst zo'n 100 nieuwe planeten ontdekt. En in Bient vieren we carnaval. Goeien en welkom bij Bient. Eerst praat ik met Ilke Lok over De Smeerlappen. Het boek van Arne Watman dat in 1963 voor een soort opschoors vargen vanwege het pornografisch karakter. En in de regen zullen we hoe het boer Tom de Groot zijn in beslagnaam vee waarom krijg ik in, maar de mat er wel flink naar de boezen. 12.597. Godverdorie, nou dat. Ja, net middeleeuwen. Zij klaaien uit Ja, en ze helemaal. drukken die de groen in. Ja, de groen is. Het ligt ik daar weer. Hè? Het ligt ik maar daar weer. Ja. Het rapport over het ongeluk bij de Donksilo in Makkingeer had een soort losmaken in de agrarische sector. De ontwikkeling in die sector had de kans op ongemakken vergroten en de veiligheids had te min aandacht gekregen. De conclusies van het onderzoek liggen op tafel, maar hoe nou verder? Ik praat hierover met Wiebren van Stralen van LTO Noord. Welkom. Dank je. Juster dat rapport presenteert. Ziet er nog een soort verrassing in voor jou? Nee, net echt een heel soort verrassings. Wel, het griep je toch wel weer aan, de omschroeving van het ongeval zelf en wat er achterbij komt. Dus in die zin docht het je wat. En ik met de aanbeveling, moet er natuurlijk wat gebeuren. Maar er zong net een heel soort verrassende aanbeveling zien. Wat is nou voor jou de conclusie wat je nou voortmoedende slag matten? Ja, eigenlijk de aanbeveling die het aan uw adres dienen is zorgen dat er een soort platform komt wat kennis verzamelt. Wat zorgen dat alle informatie bij elkaar komt en dat je daar ik lessen uit leren. En uit die lessen ik handel. Ja, kennis. Hè? Daar gaat het dan ook van een grutpad om. Ja. Ja. Want boer Lemmers van Makkingeer, die zijn zoon verlen is, die reageerde juster ik op het rapport. En we stelden hem ik de vraag van in hoeverre we er op het boerenbedrijf vaak onbewust risico's namen. En hij zei erop het volgende. Het is misschien onbewust niet, maar het is een niet-wetendheid, denk ik. Het niet bewust zijn van. Dat er zulke grote gevaren plaatsvinden. Zoals wij nu hebben kunnen zien. Het was hier maar een minuut kwestie. En toch snap ik het net, hè? Want de boeren die kennen elk hoekje van zijn bedrijf. En dan is er toch nog een stuk wat ze dan net weten hoe zo'n belangrijk onderwerp. Nee, het is hartstikke gevaarlijk, juist dat je er niks van sjuggen of van roeken. Zolang dat je wat roeken, dan is het eigenlijk in water. En het is juist dat verierlijken van dat gas, daar kan je net aankomen. En ik net voorspellen eigenlijk wanneer dat wel of net optreedt. Maar ja, je moet er toch iets aan doen, want dat is de opdracht die je nou kregen hebt vanuit het rapport. Zwaar dat er toch een soort bewustzijn bij de boeren komt. Maar hoe doe je dat dan? Ja, nou dat is de vraag die wij u stellen. Hè? Want zoals kennen iedereen het dat wel in zijn achterhollen dat er gevaar is met dong en dat er gasten vrijkomen kennen. Het wordt eigenlijk van jongs af aan wel bijgebracht, dus iedereen heeft dat in zijn achterhollen. Iedereen weet dat dus eigenlijk en toch gebeuren er weer heel vaak dingen. Dus het is vooral, hoe krijgen we in de voorhollen van mensen dat ze echt handelen en inschatten wat we net kennen. En ja, dat kerst mij allerlei voorlichting en mij bijeenkomsten van, dat heb ik altijd al dienen. Maar het bereikt dat net? Nee, het bereikt misschien te min. En dus is toch de vraag van, kan je mensen er nog meer op wijzen of meer ervaren leren? Als je een ongemak is een hele slechte leerschool wat dat betreft. Je kan beter voorbereid wezen op dat soort dingen. Boeren zullen namelijk alert wezen. Dat is natuurlijk dan een trieste gevolg na zo'n ongeluk. Dat mensen er beter om denken. Maar hoe zorg je ervoor dat het dan in die varhollen van die boeren komt? Wat je zei, je zei ik wil voorlichting doen, Jan, maar daar moet ze dan niet komen, daar moet ze hier op verstaan. Ja, het wordt het voor. Nou, dat is ik zo. En als het onderwerp je aanspreekt, dan lees je zulke dingen. We kennen dat in ons bladen onjaan. We kennen de bijeenkomsten hoe het waren, maar de meesten moet je wel bereiken kennen. En ja, zenden kennen we wel. Maar het ontvangen, dat is vooral, hoe krijgen we dat heuger dan nou? Dan ken je in de opleidingen wat aan die worden. Ik ken me een voorbeeld herinneren van een groep die als netwerk aan de gang geweest is. Dus een studiegroep van boeren. Ja. En die hebben dan met de brandweer door de staal geweest, met meetingen. Dat zoest ik mijn studenten van kennen. En dan ervaar je het volle meer dan dat je een presentatie krijgt of een boekje lezen of wat verteld wordt. Want hoe ziet dat er dan uit als je dan
liet je ze echt zien van dit gebeurt er op dit moment en zo gevaarlijk is dat, zonder dat je het in de gaten hebt. Nou ja, letterlijk mijn meetapparatuur was zat de brandwacht eigenlijk ik zelf zucht van wat is nou gevaarlijk en wat is verantwoord. En dan blijkt toch dat daar hele verrassende effecten binnen en dat mensen op onverwachte plekken eigenlijk hele hoge concentraties in komen. Wat ben je onverwachte plakken? Nou, een voorbeeld is bijvoorbeeld een boer op een trekker die met de mixers in maar zijn kelder mixt. En dan buiten de staal is en dan bijvoorbeeld een raampje open het. En dat toch die plum van die gassen. Het is eigenlijk een soort sigarettenplum, maar dat wist net precies waar het zit. Of het in het einde is of vlak aan de sigaret. Die mettingen in die trekker zijn bijvoorbeeld verschrikkelijk hoog. En dan ben ik wel meestal uit de tijd raken in zo'n trekker. Terwijl je tanken in de staal is gevaarlijk. Aha, dus dat is al iets waar je boeren niet bewust van moeten kennen. Ja. We hebben nog een reactie van boer Lemmens. Laten we Dirk even een Jim. We hebben vaak met de onderzoeksraad aan tafel gezeten. Die formuleerde dat zo, de silo moet beter toegankelijk worden. En ja, ik hoop dat dat met nieuwbouw, nieuwe vergunningen die op dit moment uitgegeven worden, echt behoorlijk rekening mee gehouden wordt. Dat er toch veiligheid een aspect is wat meer meetelt als milieu. Ja, dus ik wil pittig wat hij zei. Ja. Is dat ik Jim ondervinding dat het milieu zwidder telt als de veiligheid? Ja, ik denk dat dat een terechte constatering is. En het is misschien nog wel meer zo. Het is een soort tunnelvisie, zoals dat ze kennen. Er wordt beleid maken op een onderwerp. Er zijn mensen bij belutsen die specialist zijn op dat onderwerp. Er zijn juristen bij, dus alles wordt als het ware focussen op die uitkomst werd het op dat moment. En misschien is het juist een frisse blik verplicht ergens in de procedure inzetten op veiligers. Dat zou misschien wel een toevoeging zijn die nou nooit gebruikt is, maar die het wel helpen kan. Ja, wat zou Jim rol daarin wezen kennen? Nou, ik eigenlijk zorg je dat ik van meerdere kanten naar dit soort dingen zorg. En net alleen nog, mijn specialisme is donkbeleid bijvoorbeeld. Maar ja, een collega die veiligheid doet, die zou daar misschien wel een hele hoge bril naar zien. En dat nemen we nou net heel erg vaak mee. En als je daar zelf net mee komt richting oerheden, ja, dan staan ze daar maar dus eigenlijk op dezelfde manier in als wij. Ja, nog werk genoeg dus. Absoluut. Dank voor je komst en succes. Graag gedaan. Obscene en pornografisch. Dat wienen de reacties doet het boek De Smeerlappen van Arne Watman voor het eerst uitkwam in 1963. Het Fries Dagblad wilde het in zijn recensie schreeuwen. Programmamaker Ilke Lok maakte er een Friesland-doc over die dit weekend te zien is. Het verhaal van de Smeerlappen gaat over Ilkje Taconis. Een boerendochter van een stamboomzieke boer. Die vindt het net aardig dat ze met jouw baggerders op bed gaat. Maar die vindt het wel best dat ze een baan krijgt. Want dan kan ze sky voortzet worden. Op 3 november vliegend hier, 50 jaar nadat het verschijnde. En op de jedje van de intussen verstoorne Arne Watman. Waar het boek compleet voorlezen in de gastmer. De rem wie een los bij me. Dat koer de zwarte koffie ook net verhelpen. En doet erop leest, mijn knoffelige handen, de knoopjes van mijn trui en de rits van de rok, losloek en een skoft aan oren meer verburgen stikjes techniek zie te nivelien. En mij dan delfleiden op een zitbank, naait er het butagasjacht met trillende handen uitlutsen hier, doe ik vrede met alles. Ja, als ik dit dan saillier en shirt, dan denk ik, valt wel daar. Maar in die tijd wie dat heel oors, Ilke, of niet? Ja, in die tijd wie het heuloos in de Nederlandse literatuur waar het wat hing, Wolkers wie al verschijnt. Maar ik Jan Kremers moest nog komen in 1964 en dit wie in 1963. Maar ja, Arne Watman ziet wat in die stroom van de Nederlandse literatuur en het wie voor hem eigenlijk wel heel gewoon. Maar ja, er waren ontzettingen sprutsen. Dit boekje dat wie de eerste druk 1500 wie binnen een week uitverkocht. Ja, iedereen vond dat prachtig. Ja. Maar hoe ging dat dan? Iedereen zei van, dit is verschrikkelijk en dit moet je niet kennen, maar iedereen hield intussen kan thuis? Of? Ja, natuurlijk. Dat is het stier in de Fries Dagblad. Wij wilden het net bespreken, want in Facebook, ik me zei, nou, dan keep je een heel soort mee in het al. En de krant lei heel uit wat er in het boek stier. Dus ja, dat woende mee gaan, dat wint net wend. Hoe wie dat verdij? Heb je het boek toen ik lezen? Ja, in 64. Ik zie Hoe oud wie is toen? 14 hier. Ik zie op HBS en ik kwam wel eens bij de dragste kranten, want Frederik Dam van Laverman had dat boek uitgegeven, die week haardirecteur van de kranten. En die ging er dan over. En ik zei, Mike, dat ik wel eens lezen. Dan heb ik dat boek bij naar huis genomen, ja. En wie dat Maria de Eerkes?
Doe is net onder de indruk. Wij in Wolkers op de eindlijst staan. Dus en dan weer dit niks, ik maar zeggen. Dan weer dit wat nieveljen. Maar ja, goed. Het weer van de Friese begrip wat oors. En hier daarna kwam Trine Riemersma met zijn boek De Fabriek. En dat had hij hiermee omzetten, met de smeerlappen. Dat koor nou in zal hier. En daarmee waren de Friese literatuur ik op een normaal punt gebracht. Ja. Maar wie het de 50 tinten grijs van die tijd? Nee, het is een so-called boerenroman. Het is een boek. Pornografisch waren van zijn. Nee, nou, ik zal alleen als in bladzijde voorlezen, dan zei ze, we het nou goed. Ik heb wat lezen, dat voelt mij taak. Ja, dat bedoel ik. Ja, meest je er ik in. Dat is, nee, maar dat wie van die tijd, wie dat ook zo slim. We praten over 63. Dat vonden de mensen. Maar wie het slim dat elke keer dat maar fjouwer maal je die, of dat ze zwanger rekken en net trouwd wie? Dat het opskreun waren. Dat het opskreun waren. Ja, dat het in een boek stier. Dat zij seks hier. Dat er iemand leert hoe skreun waren. Ja, oors wie in de boeken van mensen houdt, maar wie en doe gongen de leur bed. Punt. Ja, en daar houdt het mee op, zeg maar zeggen. En wat maar skreun gewoon verder. Nou, dat weer het enige wat er gebeurde. Ja. Wie chockeren het doel eigenlijk? Van de schreeuwer? Wie chockeren het doel? Of wie jij dit verenigende schreeuwen? Het doel weer om een beetje een sarcastische boerenroman te schreeuwen. Dit wie ik hoor het boerenleven, een boerenfamke. En dan gebeurde dit. Dit had er in 4 dagen schreeuwen op Ameland, op een vakantie. Jongens, hoe daar een boek te lezen op het strand. En schreeuw jongens dit even. Wie een soort hastig denkje. Maar Frederik Dam, die zei het. Die dacht van, dit is een mooi boekje. Dit kan ik wel even uitjaan. Nou, en zo kwamen we er verder. En wat is, als we nou waarom de budgetting van dit boek West? Dat de Friese literatuur in één keer op een oorpeil kwam. Normaal peil, zat literators dat beschreeuwen willen, het leven. Nou, en zo komt dan dit boek ik te plak. Ja. En wat kun je zien in de Friesland, Doc? Nou, als je op een dag 50 jaar, op de jidje van Anne Wortman, 50 jaar nadat het boek verschijnd is het boek voorgelezen door 15 meisken in een baggerskipje, want het wie een fjouwe bagger, dus dit oer elkje te zetten gongen. En die had dat voorlezen in de gast, maar daar weer dus iedereen die wat mij Wortman of dat boek te krijgen hier. Dus het weer een prachtige reden van mij om daar een beetje rond te spaan en een documentaire te maken. Hartelijk dank voor die komst, Ilke. Okay. De smeerlappen, nou snel bij u te zien om 4 uur middags en joens najoet. Albert Jensma volgt Tom de Groot deze week in zijn strijdreisje met de oerhiet. Zijn kei ben in beslagname en joet zorgen we dat hij het vee waarom krijgt in, maar dan moet de wol naar de boeze. De Groot vindt het zo oneerlijk dat hij maar de zaak naar de ruchter stapt. Als je nou kijkt zien hoe ploeg meisjes had er vroeger op een vlees vier, dat vind ik altijd een mooie foto. De onderste. Ja. Dat was een heertijd, hè? Die maar een ongertijd. Ja. Zo, je ziet die man bijvoorbeeld, maar de kot op Erem. Achter op het hier? Ja, jongen, dat wordt hier maar mooi. Prutappel en parabjem, dat is niks van opleven. Ze wil ik toch een heel toon doen, maar van 4 maart. Toch een heel toon euro. Dat kent dat net. Is dat alleen al weer het boerten? Nee. Dat zijn de veeartskosten en dat ze ophalen binnen en dat ze er staan. Ja. $12.597. Ja. Godverdorie, nou dat. Ja, net middeleeuwen. Zij klaaien uit en ze drukken die de groen in. Ja, de groen in. Zet eerst ik daar in. Nee? Zet eerst ik maar daar weer. Ja, dat is ook volk in dit. Dit was zo graag volk wat je dan op me doorkomt. Net middeleeuwen. Dit is godverdorie, dat lijkt het wel op het tijd van Hitler. Ja, Hitler, ja. Dit is toch net normaal? Dit is net normaal. Dit is net meer normaal. Nee. Zet ze er nog op, geachte heer de Groot. Ja, hoe was het? Hoe achte heer? Geachte heer de Groot en mevrouw. Nou. Hoe was het? Dit is toch net normaal? Nee. Ze wil zien dat ze, die man blikt nou, ik wil die oren bedrijven hebben ze nou ik al blokkeerd. Niet er naar binnen, daar zit je niet erheen en dan peer. Dus het laat er dik op. Ze willen van die mensen houden. Nou,
En daar gaat het heleboel om. Want Samin had het vee het net bij hem. Bij dat vee had het goed. En dan laat wel wat stront. Ja, en nu hier krijg ik de pech dat het ik weer op een of andere manier in het ontlucht komt trouwens. Dat hij die uitmesterij steken hier. Nou, en toen kwamen die mensen en die zeiden, ja, maar die groepen maar dus leeg. Dus dan hadden die groepen helemaal uitschept, stront op een kant. Nou, en dan konden die mensen die kettingboel maken, zo'n stellage nou. Ja. Nou, en toen kreeg die mensen, ja, nou, daar komt daar idee weer aan. Lik het nergens op, je verwaarloosde de boel. Het is alle gestrand. Beesten die markeren helemaal niks. Want de vegers die het zelf best, wie is maar. Zo, dit is vader en zoon. En, oh ja, dat ben de hele familie. Ja, die. Mooi geluidje. Ja. Ja. Hij er eer van worden. En hij had dus het geluk dat er altijd nog wat van natuur bad. Doordat het land ouderwets had. En het is maakt iets een prachtplek, een Blommenzee. Nou, hij denkt wel om vogels. Als er meer moest dan vliegen eerst, waar krijg je het land erover, had er een beetje te breeden. En dan minder pas. Ja, hij had meer voor de vogels over dan voor hemzelf. Daar komt het op deel. Ja. Dus in die zin is het net een boer? Maar Nee, het is net een boer. Nee. Hij had verkeerd vak. Hij hier bij een natuurorganisatie moeten. Zoiets Fries gegeven of zo. Nou jongen, ik ben vroeger al stil dat er een gaatje voor moest. Ja. En ik heb verslagen nou, vroeger ben je. Ik weet het nog wel. Ik heb wel eens tegen de goon bij de dame, de koopman kwam een maat nemen. Zo, zei hij, ja, met voort. Ja, dat was ook net. Nou, dan weet je dat mee nou. Ja. Hij had hier maar niet eens zongen, dat weet ik. Hij had al een boerte van 10.000. Nou, en dan komt er nou weer wat bij. Ik weet net hoe er is hem had. Nee. Nee, het liep het me slim daar. En advocaten, die ben ik net voor niks. Hij zit er raar voor. Moet je zien dat uit de contra-expertise blijkt toch dat het vee helemaal niet mankeert. En dat verhoort dan niet van het feit dat er wel betellen worden moet voor de makkenkosten. In Brabant en Limburg gingen ze dit weekend weer helemaal los, carnaval. En als je het haar over Friesland en carnaval, nou dan kom je al gauw bij Snits, dat het al zo'n 74 grut viert wordt. Sjoerd Bootsma, uw vaste gast op Toonsje, daar woest het er graag over haar, Sjoerd. Want, door viert een heel soort carnaval. Nou ja, ik denk wel eens dat elke dag al carnaval is. Maar zoals deze mannen dat vieren, daar was ik eigenlijk wel heel erg nieuwsgierig naar. Dus ik heb gevraagd naar de hoogst onderscheiden mensen, mannen van Friesland. Ze zitten hier aan tafel. Ze zitten hier om tafel, ja. Prins Evert II en Eddy Mensink, algemeen vastzitter van een van de oprichters van de Oeletoeters van Snits. Welkom. Snits zit in deze dagen drabbeltherapie. Ja. Ja. En het is wel officieel, want ik maak Shinjo officieel zeggen. Grootvorst. Grootvorst. En waarom is dat? Omdat ik voorzitter ben van het vorstendom. En vorstendom is een college van oud-prinsen. En dan word je, als je daar voorzitter van bent, word je grootvorst. Grootvorst. En anders word ik gewoon vorst en gewoon voorzitter van de vereniging. Maar je bent grootvorst, dus speciale gast aan tafel. Maar laten we eerst maar eens even zien hoe grut dat carnaval is. Want de Romeinen vieren al carnaval, maar hoe zit dat hier in Friesland? In Friesland wordt op zo'n plak een carnaval vierd. In de jaren 70 waren hier carnavalsverenigingen opgerochten omdat het verlet vier van feurigiet en feesten. Een paar verenigingen hebben dreig, de meesten hebben maar een 30-tal leden. Snits heeft die probleem net, want er binnen zo'n 350 mensen lid van de Oeletoeters. Ja, waarom doe je dit? Carnaval vieren. De gezelligheid. Maar je kan niet gezellig naar de kroeg, toch? Dat kan ook. Maar als je daar mensen mee kunt rekenen om te zeggen van je gaat er mee genieten. Ik bedoel, ik noem maar een paar feestjes op van gehandicaptenfeestjes, bejaardentehuizen.
als wij er komen, genieten ze allemaal. Dus carnaval is niet gewoon een gezellig feestje met heel veel bier drinken en de buurvrouw die wisselt even met de buurman van een huissleutel. Maar het is echt eigenlijk voor jullie, dat merkte ik namelijk ook net een beetje in het gesprek dat we hadden. Het is een hele serieuze zaak voor jullie. Zeker. Hey, jullie zien er prachtig uit, maar er zit wel een verhaal achter. Uiteraard. Wat is dat dan? Er is een organisatie die het feest organiseert. Daar hangt een soort entourage bij. En wij zijn de entourage. En daar heb je al een stuk mee. En degene die dan onze gast is, of waar we naartoe gaan, die maken gebruik van die entourage. En we doen dat in deze vorm. Je kunt ook een boerenkiel aantrekken. Dat klinkt, vind ik een beetje, dat klinkt een beetje technisch. Wat betekent dat dan? Zaterdagochtend, dan doe ik de deur open. Ja. En dan? Wat gaan jullie doen? Wat staat er op het programma? Aankomende zaterdag dan is het de bedoeling dat ik aankom met de trein. Daarna stappen we op onze wagen. Dan gaan we naar het gemeentehuis. Dan hebben we een ontvangst van de gemeente, burgemeester, wethouders, noem maar op. Daarna vertrekken we weer terug naar onze residentie. En hebben we 's middags een grote optocht. Prins krijgt dus op het stadhuis de sleutel. Hè? We gaan dat nu voor de 31ste keer doen. Ja. Dan neemt de baas de sleutel krijgen. Ja. Dan is hij symbolisch, neemt hij het bestuur van de stad over. En dat is natuurlijk heel belangrijk voor ons. Maar destijds toen wij zeg maar 7, 8 jaar bestonden, zaten we wat te zeuren over de stadssleutel. En nu mag je hem hebben. Maar destijds, die zegt, na 11 jaar kregen wij de stadssleutel. Oh ja, precies. Dat is een origineel raadsbesluit, heel ludiek. Dat hangt in onze residentie. En dat zijn we heel erg blij mee. Dus dan ben je even tijdelijk baas van de stad. Je vertelde net, u vertelde het, de hoogheden aan tafel. Jullie bezoeken ook de zieken, gaan naar bejaardentehuizen toe. Het is een heel programma. Morgen beginnen we eigenlijk, voor ons neemt het dan even, anders kunnen we dat onmogelijk in het programma inlasten. Maar morgenochtend om 10:15 staan we bij het Bonifatiushuis. Dan gaan we naar het Wumkeshuis. Dan gaan we naar de Ierlandersmiddags. Dan gaan we vervolgens naar het Frittemenhof. En s'avonds hebben we nog het woonzorgcentrum Noorderhoek. En hoe reageren mensen dan? Ja, die zijn, sommigen zijn verkleed, hebben feestneuden. Die zitten of in rolstoelen of gezellig erbij. En wij maken daar met elkaar, en dat is maar heel kort, een uurtje zo om. En dan is het ook gezien... die Polonaise daar... Polonaise met elkaar, we hebben een leuk stuk muziek. We zingen zelf nog even. We hebben natuurlijk ook binnen onze carnavalsvereniging hebben we ook nog een luskoor. Lui uit Sneek. Ja, geweldig. En die bestaan op dit moment uit 37 personen en die zingen ook in de kerk. Ja, het is een Tjerksfeest, hè? Want waar komt het van oorsprong waar, dat carnaval? Weet je hem dat? Nou, kijk, dat is al 1000 jaar terug. Ja, al langer Romein dient ik al. Al langer, ja. Maar volgens mij, wakker hoe leest, wist je het waar komt, carnaval? Ja, nee. Van vroeger Duitsland, Romeinen, Frankrijk. Ja, maar ik bedoel, wat wie de oorsprong van de traditie? Dat wie toch ik dat je dan verklaaien kon en dat de ram omdraait waren? Alles van je afzetten. Ja, afzetten. Alles van je afzetten. Alles van je afzetten. Dus de baas is even de nar en de nar is even de baas. Dat klopt. Zo moet ik zeggen. En is dat nou nog zo? Ja. Nog steeds. Nog wel, ja. Ik zet ook alles van me af. Dus ik heb ook een eigen bedrijf. Dus, Wat voor bedrijf? Ik heb een straatmakersbedrijf. Dus als je richting Leeuwarden gaat, kun je cinemoord maken in Leeuwarden. Dus dat maken wij. Dus, En ik was voor mijn, ik ben er nu al een tijd uit, maar ik was directeur van de sociale werkvoorziening in Sneek. En Patek, wel bekend, hè, momenteel hier in het Friese. Ja. En als ik met carnaval bezig was, dan was ik alles kwijt. Maar hoe kom je er dan bij om zo'n hoed op te zetten en je vol te hangen met mooie medailles en dan carnavalschef te zijn? Hoe gebeurt dat? Nou, zeggen, in 41 jaar terug vroegen ze mij van ze hadden gehoord dat ik wel eens carnaval vieren. Ik kwam uit Zwolle. En ik wist er dan kennelijk alles van. Dat is een stukje zuidelijker. Ja. Dus, een soort van éénoog. Zwolle, hè, dat vierde behoorlijk carnaval trouwens. Oh ja? Hoor. Ja, behoorlijk. En zo is eigenlijk die vereniging gegroeid. Dus je doet dat in een organisatie. En ik heb toen ook gezegd, ik wil er wel aan meewerken, maar dan ook zoals het hoort. Ja. Met een raad van 11. Hè, en een prins. Officieel. Waarom is dat zo belangrijk? Met de protocollen en de hele ruimte. Die prins die staat alleen, maar die wordt geholpen door die raad. En die raad die assisteert hem in alle activiteiten die hij heeft. En dat is heel erg belangrijk. En dan, kijk, als ik foto's zie van carnaval in Friesland, en je hebt in Leeuwarden heb je ook zo'n club, dan zie ik met alle respect grijze mannen met een mooie hoed op en een heleboel medailles. Ja. Is dat in Sneek net zo? Dat is bij Sneek niet zo. Kijk, die college van oud-prins, hij is... dat was voor kleur hier, hè? Maar klein beetje, maar goed. Ik ben 45, dus ik ben een jong prins. En nou heb je dan ook, want jullie zijn een vereniging, dus heb je ook leden, dus heb je dan ook jeugdleden? Of hoe we hebben een vereniging.
We staan er bijna 300 leden, waarvan 75 jeugdleden. We hebben een jeugdprins, page en secondant. En die hebben een eigen carnaval inmiddels achter de rug. Maar die gaan morgen mee, of zaterdag mee, met de sleuteloverdracht. Doen mee in de optocht met een eigen wagen. Dus die zijn echt ook hartstikke leuk bezig met elkaar. En dat is het aardige, dat je die jeugd ook mee hebt. Er zijn dansmariekers. Er zijn er 13 die oefenen elke week om op het jeugdcarnaval plezier te brengen, een show te brengen. Dus we zijn er echt... dus carnaval brengt iedereen bij elkaar. Bij elkaar, Dus, je stappen er even uit. Slotvraag je voor jou, Sjoerd. Gisteren nog carnaval vieren? Nou, misschien dat ik wel even langskom in Sneek. Ja, dat zal maar zo kunnen. Ik heb een klein vraagje. Heel wat. We hebben het nu over carnaval. Ja. Waarom komen jullie niet kijken zaterdag? Want ik denk dat jullie je ogen uitzien. Dat weet ik zeker. Dat weet ik 100% zeker. Dus. Tieren, dank voor je komst naar de studio en ik wens je hem een heel goed carnaval. Mag ik dat zeggen? Zeker. Oké, dank u wel. Dank u wel, Sjoerd. Dit wie Bient, bedankt voor het zin en nog een hele gezellige jong verder. Hoi.